Goeie. Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. Over Heer! Ik kom weer over Heer! Oh, we zijn even Lakenbuurt. En de vraag is, wat ging het weer boven de bank? Er ging een brief boven de bank. No, niks. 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 Sorry. Oh, Gewoon, ja. oké. En dan hing er dan een poster op mini-theater. Ja. Klopt. Oh, daar wordt nou enthousiast Ja. over. Ja. Dat is goed, hè? Via al maaien, hè? We hadden hier even het posthuis. Oké. Ja. Want wij spelen in het stuk. Oproep iedereen. Ja, Je ging oproep het iedereen. Ja? Want we spelen bij het stuk Dansen in het Duister. Oké. Mijn dochter speelt het ook wel en ik speel mee van het mini-theater Friesland. Aha. En daar spelen we een stuk over de oorlog. En wat, jou hebt een t-shirt aan, Dutch Veterans Bikers Association. Ja, ik ben een Bosnië-veteraan. Ik ben in 2010, 2002 in Bosnië gezeten. En ik zit bij een motorclub, of een motorvereniging, met meer dan 200 leden. En we zijn al die veteraan van alle krijgsmachtsdelen. Oh. En dan regelmatig hier een ritmeisje. En heb je wat beleefd in Bosnië? Of, Ja, ik zie gelukkig wat in de rustige periode. Maar er weer nog genoeg te beleven daar. Want rustig onder de hoed broeide er genoeg. Dat is juist het verhaal een beetje. hier is hem. Nou, duidelijk. En ziet er wel op. Ja, ik zit er een beetje weer. Maar ja. Ja. De mooiste nog wat vertellen, hè? Waar ben je nou toch? Ja, nou, ik groet zo mijn Beppe. Hoi Beppe. Ja. Eindelijk maar toch. Nooit verwacht. Weken op Omroep Friesland West. Als liedvaarmke je stuk weg. Aha. Dus ja. Dus nou, hoi. Ja.